VPRO's Vermiste Vijf. En we zijn door de nieuwe heen vandaag. Voor de tweede week wel in de Vermiste Vijf. Wil met u neuken. En dat is geen pornoboekje, maar het is de eerste mini-LP van de Leeuwardse sensatie It Dokkemer lokaaltje. Klunen in de Dunen. Meiden zien het zo, kunnen kort aan me lang. Met de regen stikken ballen en de lek komt